Prachtig waar, joh. Het schitterend waar. Ik vind het scootjeszillen schitterend waar voor alle mensen die nog op vakantie binnen in uw provincie. Deze laatste bouwvak vakantieweken docht het aardig en komt nog een warm slot. Nou ja, morgen zult al een warme dag worden. Joen en vannacht. Flinke opklarings, maar gewoon komt er ook meer bewolking. En de temperaturen jongen om 12 graden. De hegere temperaturen op de eiland en de noordoostenwind zwak, seismokracht 1 en 2. En dan zetten we terug naar die warme dag van morgen. Morgen hebben we het over zinnen, morgen hebben we het over bewolking. En gewoon krijgt de bewolking meer en meer de oorhoorn. Maar het lijkt bij u hoe daar nog droeg blijven te kennen. Maar temperaturen tussen de 20 en de 24 graden is het een warme simmerdag. Ja, de wind oost-noordoost, matig en vrij krachtig in het kust- en watergebied. En dat betekent een waarschuwing voor de wetensporter, al andere wind. Maar nog een waarschuwing, want in de joentijd, in de nacht komen ze buien met tonger, maar komen ze op windstitten en soms flink wat wetter. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Fred, misschien in de maand dit nog een buiken, let op mijn woorden, misschien nog een buiken. Vierders, ik zinnen en bewolking en een temperatuur om bij de 19 graden heen. Ja, dan wordt het even wat koeler. Maar sneeuwen is het warm. Het laatste bouwvak wie gaan. Sneeuwen is 22 graden, op plakken zelfs wat heger, droeg en flink wat zinnen. We kunnen uit stroom. En dan op sneeuwen nog warmer, op naar de 24 graden. En dan in de joentijd de nacht, we komen ze op mijn ruin of tongerbui. En begint tak een weekend, ik alweer flink warm simmerwaar. We maken morgen maar weer even in het waarsje.